En dan nog even Max Verstappen. Voor de 4e keer in de geschiedenis won hij een Formule 1 race. En het zal zeker niet de laatste keer zijn. Ook opa Verstappen in Moffert volgde de race natuurlijk weer op een voet. Een hele tribune is in Oostenrijk gereserveerd voor de fans van Max Verstappen. En de massaal in oranje kleur uitgedoste fans waren niet voor niks gekomen. Max Verstappen won voor de 4e keer in de geschiedenis een Formule 1 race. En dat nog wel op het toercircuit van zijn team Red Bull. Vanaf de 25e run had hij op kop gereden. En dus klonk voor Max Verstappen het Wilhelmus. Opa Frans Verstappen had de race in Moffert gevolgd. We treffen hem na de race in zijn eigen ijssalon. Dit was echt wel magnifiek hoor. Dat is de sterke punt van Max. Hij weet precies wie er met de band moet omgaan. Hij weet ook wanneer hij moet wisselen. En ja, hij heeft ook heel tactisch gereden. Max moest aan zijn bandjes denken hè? En dat heeft hij heel perfect gedaan. Was het dan toch nog spannend, vooral die laatste run van hoe gaan die bijna het haaien? Toen kostte op Jos de spanning knieën, want de mensen gingen naar boven, die kosten niet meer volhaaien. Wie was er was dat weer op kop ging rijden. Dus hij had het toch volgaaien, bij die snel Mercedes'en. Dan zitten ze hem op de hielen, maar dat kent er, hè? Dat heeft er al eerder laten zien. Oh, dat werd niet nerveus als ze in de spiegel kiek. Ze waren alleen nerveus als hij achterkomt. Dan, nee, maar dat is wel perfect gegaan, vind ik. We zijn bij de hoes en het was, moet eerlijk zeggen, niet zo druk, want er zitten zeker 50, 60 man van onze hele dingen zo in de spielweg. Dus die zijn er allemaal hier. En ja, mooi weer en oude Limburger en het speelt allemaal tegen ons op. Maar ja goed, het was wel gezellig vol. Ik was er door Leicester heen en verhoorde er een naam door rondzingen. Dan weet je welke. Ja, dat zou Max wel zijn geweest. Hè. Ja, kijk, het leeft toch heel erg. Hè. Kijk, en die mensen die ja, met de chaterie met moeten, ja, die gaan met de chaterie met. Dat is nou eenmaal zo. Ja, die in Oostenrijk, dat was ook aardig het fans. Dat is toch, want hebben ze die mensen staan en allemaal die vrienden van ons zijn daar. Ja, dat is abnormaal wat die mensen van plezier hebben. Die zijn niet van niks gereisd. Nee, gelukkig niet. Want als ze van niks waren gereisd, zal ik het erg gewonnen hebben. Maar ja, dit is wel precies wat ze gedacht hebben. Hè. Dit was de 4e overwinning. Dat zal niet de laatste zijn, denk ik. Hij heeft nog een hele carrière voor zich. Ik denk het dan niet. Ja, maar als er echt wel een snelle auto kreeg, dan wordt het net zo saai als wie de Hamilton doorriet. Maar ja goed, dan moet hem een schaars geven. Hè. Gezondheid. Ten eerste, hè? Op Silverstone.